Zo mensen, welkom bij een nieuwe Theeluit aflevering, maar dit keer met energiedrank. En mensen vragen mij, Vincent, waar was je dit weekend? Sommigen weten het, sommigen niet, maar ik was druk met een film. Ik wilde niet te veel over vertellen, maar ik wilde wel wat over zeggen. Een linkje staat onder in de beschrijving. Wil je de Facebook liken? Dat is het eerste wat ik jullie vraag. Het is een Sinterklaasfilm. En ik ben eigenlijk vier van de zeven draaidagen erbij geweest. Omdat één dag was niet echt nodig dat ik erbij was. En de andere twee dagen was ik in Disneyland Parijs. Ik kon er dus helaas niet bij zijn. Maar de andere dagen heb ik me eigenlijk keihard vermaakt. En het waren hele zware dagen. Het waren echt zware dagen. Ik bedoel... ik werd 's ochtends rond of 7:30, 8 uur opgehaald. En ik kwam 's avonds om 10 uur, 11 uur aankakken. Dus dan ben je toch bijna meer dan 12 uur onderweg eigenlijk. 14 uur ben je eigenlijk in de weer, in de bezig met de film. En het is fantastisch geworden. En het wordt nou keihard gemonteerd. En dat doe ik allemaal niet. Ik heb alleen camera gedaan. Ik heb de crane shots gedaan met mijn eigen kraan. En ik heb 4 keer ben ik te zien in de film als reporter. Dus het is geen grote rol, maar het is wel een hele leuke rol die zeker niet mag ontbreken bij een Sinterklaasfilm. Ik mag niet zoveel verklappen van de film. Ik mag alleen zeggen dat het Sinterklaasfeest wordt verstoord door iemand die de barones heet. Want de film heet Sinterklaas en de gebenen barones. En ik wil natuurlijk ook aan jullie een paar foto's laten zien. Nou, dit ben ik als Zwarte Piet. Hartstikke leuk. Dit is in het huis. Dus ik mag niet te veel verklappen. Dus dadelijk even concentreren op mijn hoofd. Nou ja, er is niet veel te zien. Dit zijn dus de figurantjes ook een paar. En hier was dus sminken. Er waren in totaal, denk ik, bijna 100 mensen die meededen, denk ik, uit mijn hoofd. We hadden op de laatste draaidag, daar ben ik met Sinterklaas, ja... De enige echte Sinterklaas is dit natuurlijk. En het was een eer om met hem op de foto te gaan. Ik heb ook een rolletje met hem samen in de film. Dus dat was echt een hele leuke ervaring. Nou, hier zien we toch een beeldje van de set. Ik heb gewoon een aantal foto's die ik heb genomen met mijn camera. Heb ik gewoon eventjes gepakt en voor jullie laten zien. Nou, dit is ook een stukje uit een filmset. Ik mag echt niet veel laten zien. Maar daarom heb ik gewoon een aantal fotootjes geselecteerd. En ga ik er niet over veel over verklappen. Ik heb voornamelijk selfies met natuurlijk leuke Zwarte Pieten. En ook inmiddels vrienden van mij geworden. Ik heb echt weer heel veel nieuwe mensen leren kennen. En dat is ontzettend leuk. En vooral pretparkliefhebbers. Dus dat vind ik ook super gaaf. Dat we dan binnenkort ook met z'n allen hopelijk ook een leuk crew uitje doen. Met de Sinterklaasfilm. En hier zien we de Sinterklaas staan. Heel leuk shotje vond ik dit eigenlijk. Met een hoop figuranten. Pieten figuranten, maar ook... kinderfiguranten. Dit vond ik een hele leuke foto trouwens. Die moest ik aan jullie laten zien. Sinterklaas en zijn eentje. Hartstikke lief. Ja, kijk met mij op de foto nogmaals. Nee, nou, dit waren de fotootjes. Niet zoveel. Oh, jongens, ik zit ineens een rollercoaster te koen. Ja, jongens, ik was aan het spelen. Natuurlijk, ik ben altijd aan het spelen. Maar goed, we gaan terug naar Theeluit, want dit is geen rollercoaster video. Maar het heeft natuurlijk de pretparkweek is afgelopen. En ik wil eigenlijk aankondigen dat op het forum kan je dus een prijs winnen. En wat je kan winnen is als volgt. Wat kan je winnen? Weet iemand het? Weten jullie het? Sommige mensen weten het, sommige niet. Op het forum heb je een prijsvraag. Weet je het antwoord? Dan kom je in de volgende Theeluit video. Dus volgende week gaan we een winnaar selecteren. En dan kom jij in de Theeluit video met jouw antwoord. Het is een hele leuke vraag. Het forum is inmiddels heel druk bezocht en wordt steeds drukker bezocht. We hebben dus achter de schermen bij mijn pretpark. Dus als ik dit even laat zien, dan kan je dus foto's zien die je nog nooit hebt gezien van het park. Waar ik een filmpje, waar ik een serie over maak op mijn kanaal van Rollercoaster Tycoon 3. Je ziet ook andere mensen hun park. En de registratieproblemen zijn verholpen. Krijg je nou geen aanmeldingsmailtje van ons forum... Dan moet je even bij ongewenste mail kijken of bij spam. Daar kan het bij zitten om je registratie te voltooien. We hebben weer wat vernieuwingen aan het forum gebracht. Dus ja, dat is alleen maar gaaf. Je kan ook met andere mensen chatten. www.davinstaforum.nl. Even zeker weten kijken. Ik heb ook nog een nieuwe kast gekregen. En ik kan hem wel laten zien. Hij staat namelijk heel erg in de hoek hier. Het is echt een keigrote kast. Ik weet niet of ik wat kan laten zien. Moment.
Ja, je ziet niet zoveel, want er staat een tas in, maar het is heel veel ruimte in ieder geval. Misschien kan ik het zo laten zien. Kijk. Het is een nieuwe kast. Met mijn kleding en zo. Ja, dat zou je toch niet zeggen, hè? Kledingkast. En daar komen binnenkort twee posters te hangen. Er wordt allemaal heel vet achter. De achterkant wordt helemaal mooi gemaakt. Ik zou zeggen, bedankt voor het kijken naar deze Tailored video. Heb je een vraag of opmerking, kan je het altijd even commenten. En ik wil je echt bedanken voor het kijken naar deze video. En ook voor de rest van de video's. De pretparkweek was geslaagd. Er komt zeker nog wel eens een weekje langs. En ik blijf gewoon met de vaste series in huis vallen. Morgen bijvoorbeeld No Limits. En we krijgen weer een rollercoaster. En er komt van alles weer aan op jullie beeldscherm op mijn kanaal. Mensen, bedankt en doei doei!